dat maar 3 keer speelt, niet aan 1 stuk door. Titus, vlak heb ik gevraagd. Vlak. Denk op die tenen. Ja. Mijn naam is Willem-Simon Ketelaar. Ik ben Tineke Ketelaar. Ik ben 79 jaar En ik ben nu boven de 70. en sinds 1949 bezig met volleybal. Ik ben al vanaf mijn 13e ben ik al met volleybal bezig. Klopt het dat je net de enige bent in jouw familie die gek is op volleybal? Ja, mijn broer. Nou, mijn zus die is hetzelfde. Die heeft ook hele goed ervaringen met volleybal. Ja, niet op een man spelen. Goed raken. Goed zo. Hop. Goed raken. Ga eraf. Ga door. Hoppa. Hoe leuk is het dat je deze pasje, dat je die ook delen kan in een mooie broer? Ja, heel leuk. Mijn man vindt het niet zo leuk, want we hebben het vaak over volleybal. Maar ja, dus, we vertellen over elkaars resultaten en de mensen die we trainen. En we hebben al zoveel mensen onder onze hoede gehad. Dus het is, dat is niet te begrijpen eigenlijk. Ik kan het zelf ook niet, de tijd gaat zo snel. De rest van de familie die is sportief. Dus dan is het toch wel heel opmerkelijk dat broer en zussen gek zijn op volleybal. Ja, ja. Het komt waarschijnlijk ook van school. Zij heeft ook volleybal gekregen van dezelfde gymleraar als ik. Doe maar, ga maar. Ja, omspelen. Doe maar. Dus zij op de ULO en ik bij de HBS. En waarschijnlijk komt het daar ook van. Klopt het dat er een eind komt om jouw volleybal leert, in ieder geval jouw actieve carrière? Ja, ik hou dit jaar op. Met trainen. Waarom? Omdat ik voel me nou een beetje oud. Nou, dat nog niet alleen, maar ik wil graag... ik kan niet op vakantie wanneer ik wil. En mijn man die vindt alles wel goed, maar op een gegeven moment komt daar een einde aan. Hè? Denk op die hand, hè, om die bal heen. Vlak eerst, vlak. Kijk eens. Maar ik zie het scenario al voor me. De zus die houdt ermee op, de broer die krijgt het druk mooie training, die kinderen op een gegeven moment net, die belt de zus weer even en voordat we het witte weer beide worden gewoon. Nou, dat heeft ze al gezegd, dus als er moeilijkheden zijn, dan wil ze wel mee. Val ik wel eens in. Als er een op vakantie is of er is een ziek, vind ik dan sneu dat er dat er geen trainer voor staat. Tuurlijk, een paar keer, dat is niet zo erg. Het is mij wel duidelijk, volleybal, dat blijft altijd een belangrijk onderdeel van je leven. Ja, absoluut. Absoluut. Ja. Hou die bal in de lucht. Doe maar. Welkom in de Lawaai. Ik ben Philippien, ik ben jullie regisseur vandaag. We gaan vandaag met elkaar een toneelstuk maken. En jullie zijn allemaal verdeeld over een workshop. Zou ik jullie nu heel graag even op het podium willen hebben. Dan gaan we een foto maken. En daarna gaan we met elkaar het slotlied zingen. Dat hebben jullie geoefend op school als het goed is. Kom maar mee. Nou, iets proberen. Juist. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tweede. En door. Ja, en dan pak je weer een bosje strookjes. En dan ga je... We beginnen mijn band en dan moeten we zelf een toneelstuk oprichten. En dan was zoals we nog door een kostuumsmaatje en sommige door green, dan was de sminken op het gezicht. Dus ik nog muziek, dans. Pak deze bij elkaar. En de leven is heerlijk.
helemaal niemand komt je helpen. Wat een loser. Fionne, door een soort van scène. En dan de scène gaat in Odysseus. En ik ben de hoofdrol. Je komt alleen thuis door te zwemmen. Zwemmen. Maar er is helemaal geen water. Ja, dat is hem. Helemaal goed. Beiden zoenen en het woord staat hoog. Nou, dat ging eigenlijk heel goed, hè? Dus waarschijnlijk heb je het gehad. Ik maatjes aan. Ja, ik weet niet meer even hoe het heet, maar voor het toneelstuk voor Fianna. En dan, dat komt iets op een hier of zo. En het is wel leuk om dit te dwalen. En dan haast ik wel de kistetisch, bijvoorbeeld ik ben een kikker naai dan. En dan haast wel een paar ideetjes om te knutselen. Ja. Zo jongens, waar is het feestje? Hier is het feestje. Waar is het feestje? Hier is het feestje. De zaal kan nog 100 mensen in. Ik vind het net heel spannend. Want de heel veel mensen niet kennen. Want al mijn klasgenoten zien het met hem en een paar keer ken ik wel. Maar dat maakt ik meer kennis op het. En dan stuurt je daar. En wat denk je dan aan? Gewoon de tekst, wat ik moet zeggen.